Dames en heren, ik dacht het toch wel naar de nieuws gewoon. Als ze dat hier winkels meemaken, dan wordt het geweldig. Ja. Maar dat geeft helemaal niet. Ik zou zeggen, hartelijk dank aan de drie dirigenten. Die hebben een werk genoeg gedaan. En we zullen hopen dat ze zo nog weer worden. Dus ik amuseer zich nog, is toch vanaf de 2 minuten gezegd. Dank je wel.